Nou ja, ik ben nog steeds in Heerlenhuizen, maar ja, van mij is het weer tijd om te gaan. Ik ga weer naar mijn Peugeotje 204 Forever. Ja, dan kun je merken al je hekken en happen snel dik, hè. Hij is green, dus dat je met een sjorren. En ik ga een vlechtje zien, dan kun je met hem toeteren. Dat vind ik het niet wel leuk, maar dat mag je natuurlijk net, hè. Dan mag je het samen toeteren, maar het gaat om het idee. Dus, nou, en ik weer een hartstikke leuke dag hier. Heerlenhuizen is net een grut plak, maar dat maakt het misschien juist echt wel heel leuk. Iedereen kent iedereen. Nou ja, en dat ben ik gewend. Dat is leuk. Nou, ik zou zeggen, morgen in Starum op het dik en dan bestel ik even heel mooi waar, want dan kunnen we even lekker bruin worden. Dus, tot in Starum. Hé hey jongens, kan je mij even zwaaien? Hey, heb je YouTube Hey. al? Ja, ik ga YouTube, ja, maar ik moet nou even nadoen. Hoe heet je? Hoi, ommoen, brechtje vlechtje, maar CH zonder T, ook de vlechtjes. Doei doei! Doei!